mensen, hier komt een nieuwe video, Hupke Floris. En vandaag gaan wij weer schaken. Dit is best wel een speciale video. Ik heb natuurlijk laatst ook al met een pro in de call geweest. Maar nu ben ik ook weer met een pro in de call. En hij is wel heel erg goed. Ik ben hier met Gatsch en stel jezelf even voor. Ja, ik ben Gatsch. Ik ben 13 jaar. Ik heb een online rating van 2200. Ik ben meerdere keren Nederlands kampioen geweest. Dus ja, we gaan zien... Ja, hoe het gaat. En binnenkort is er weer een Nederlands kampioenschap, toch? Waar je aan mee gaat doen? Ja, klopt. Over 3 dagen heb ik weer een Nederlands kampioenschap. Onder 14. En, ja, wordt een leuk toernooi. Dat wordt echt mooi. In ieder geval, wij gaan dus nu een potje spelen. En we doen gewoon rapid. Dat lijkt me gewoon het makkelijkst. Top, we zitten in een potje. Ik ben met Wit. Nou, ik denk dat jullie al wel weten hoe ik ga openen. Ik ga het toch een beetje doen. Maar ik heb dus laatst op werk ook met iemand geschaakt. En die wist ook dat ik de Londen opening vaak deed. En daardoor deed hij de anti-Londen. Dus misschien ga ik straks even een veranderingetje gooien. Maar ik ga nog even beginnen. Volgens mij deed hij precies dit. Volgens mij deed hij toen ook precies dit. Ja, dit is wel iets bekends tegen de Londen. Tegen de Londen, hè. Is het nu beter om jou te pakken? Die pion of niet? Nee, meestal wordt er niet gepakt. Want stel je voor, je pakt hem. Dan speelt mijn paard naar C6. En dan heb ik een heel mooi centrum. Dan gaat mijn pion naar E5. En C5, jouw pion win ik toch ooit wel terug. Dus dat is... Dat is dan even nu de tip. Voor de rest, dan ga ik gewoon dit doen. Dan ga ik hem niet pakken deze keer. Dan weet ik dat vanaf nu ook, dat ik hem niet moet pakken. Oké, hij valt deze pion aan. Die wordt gedekt. Prima. Nou ja, dan zou mijn eerste ingeving nu zijn... Waarom niet gewoon... Dat is niet slim. Waarom niet gewoon dit? Het is gewoon prima toch, nu? Of was dat... Ja, het is gewoon prima zet. Ja, precies. Ik zal nog even kijken naar mijn loper, maar ik dacht van... dan kan hij nog C4 doen, dan zit die loper daar weer. Ja, jij kan gewoon je vaste Londen system opzetten nu. Ja, nou ja, maar trouwens, voor mijn gevoel lijkt nu... nu kan het wel, ja, want dan kan ik jouw loper pakken. Even kijken. Dan doen we gewoon standaard paardje eruit, gewoon eventjes. Niet te lang nadenken. Kijk, dit vind ik altijd zo move. Waarom doe je nu dit? In mijn hoofd lijkt dit zo slechter, weet je wel. Maar dat ja, is... ik weet ook niet in hoeverre het goed is in deze stelling, nu ik erover nadenk. Maar okay. Meestal heb je ideeën als paard H4 naar de rand. En dan wil je mijn loper pakken. En dan heb je loperpaar, 2 lopers is beter dan een loper en een paard. Mm-hmm. Meestal. Dus dat is de reden. Als je nu paard H4 speelt, ga ik terug naar H7. Oh, het is een soort van om je loper terug te laten te verdedigen, ja. Om naar achter te gaan. Oké. Okay. Ja, extra veld geven. En ik kan nu ook niet met mijn paard naar G5 natuurlijk. Was sowieso geen goede move geweest waarschijnlijk. Oké, dan gaan we gewoon maar even door. Dan doen we gewoon het lopertje hier. Nu is pak... Oh, ik wou net... Ik dacht dat het nu niet slim is, want nu develop ik wel mijn queen. Ja... Ik kon lopen G4 spelen, maar dan krijg je weer H3, H5 en dan speel je G4. Mm. En dan moet ik terug naar G6, dan pak je hem en dan heb ik een heel slechte pionstructuur. Oké. Ik denk dat ik het wel een beetje begrijp. Oké. Dus dan daarom dan dacht je gewoon, ik pak hem. Wat zei je? Ik moet zeggen, je staat hier wel beter. Ik heb het niet helemaal goed uit. Kijk hoe lang ik dat volhoud. Gaan wij kasselen. Frokeren. Paardje eruit. Even kijken. Dan kijk ik altijd. Dat is altijd een ding. Als jij dan bijvoorbeeld nu waarschijnlijk een hele standaard move. Maar hoe ik dan nu kijk is. Oké, wat kan dat paardje nu de volgende move doen? Die kan naar E4. Die kan ik dan niet pakken. Dat zou er op zich nog wel gevaarlijk uitzien. Dus daarom doe ik nu dit om te beschermen. Oh, maar dan. Nee, dat heeft ook geen zin. Want als je dat nu alsnog doet. En ik pak met mijn paard. Pak jij met je pion. En dan heb je een fork. Oh nee, maar dan pak ik hem weer terug. Ja, dan kan ik weer terugstaan. Oké. Ja. Paard D2 is een logische goede zet. Je ontwikkelt gewoon je stukken. Oké. Mijn plan was om meteen paard E4 te doen, want ja, ik heb geen aanval. Mm-hmm. Dus ik wou eerst even mijn stukken erbij halen en dan pas beginnen. Oké. Dan hebben wij in principe nu alle stukken los van de torens geactiveerd. En dit is zo'n moment dat ik het nu lastig vind wat ik nu zou moeten doen. Want als ik nu. Nou, mijn queen kan ik niet echt bewegen, natuurlijk. Nee. Mijn loper. Ook niet. En nu, dat heb ik wel vaak met de Londen, dat ik op een gegeven moment in een positie zit, dat je goed staat, maar wat nu, zeg maar. Dan zal ik eerst even een zet zetten, en dan moet je daarna zeggen wat de beste zet was geweest.
omdat ik het gewoon zo niet weet en tijd is ook een dingetje, doe ik gewoon heel easy dit. Maar wat was de beste set geweest voor mij nu? Ja, dat was ook een set waar ik aan zat te denken. Oké. Of jouw andere toren naar D1 was ook nog een alternatief. Oké. Ja, en dit klinkt als een hele rare set, maar pion naar A4. Pion naar... Oh, ja. Klinkt inderdaad als een rare set, ja. Staat niet meer gedekt. Wel gedekt nog naar de toren. Want het plan is van mij, ik wil ooit B5 gaan spelen. En als je A4 speelt, dan verhinder je dat. Bijvoorbeeld, ik ga waarschijnlijk A6 spelen en dan wil ik B5. Mm-hmm. Ja, met A4, dat kan niet. Oh ja, oké. Okay. Zou ik nu eerlijk zijn en het niet doen, maar... Ja, je mag het wel doen, maar... Even kijken hoor, wat ik dan nu... Ja, ik zou nu toch... Ik ga het gewoon spelen, dan moet je me zeggen, waarschijnlijk is het heel dom. Maar dit zit de hele tijd me aan te kijken gewoon. Paardje gewoon nu op E5. Dat is een goede zet. Ja, hè? Want dan staat hij daar wel stabiel gewoon. En dan als jij zou willen pakken, pak ik terug. En dan moet jij je paard weer verplaatsen daarna. Even kijken. Als ik nu pak, staat wel jouw... Dan pak je met pion en dan staat dit open. Maar dan zet jij je toren er eerder neer. Dus dat lijkt me niet heel handig. Dus ik laat het paardje lekker staan. Even kijken. Mijn paard daarheen. Ja, heeft dat heel veel zin? Doet hij dit? Ja, ik ben nu helemaal lijn aan het trekken, hoor. Kan ik ook nergens heen? Ja, dan ga ik toch een hele saaie move doen. Dan ga ik gewoon dit doen. Ik zie nu even niks. Ik zie nu... Ja, misschien een pionnetje bewegen, maar... Ik had bijna een paard geblunderd. Ik wil B5 doen. Jij wil B5 doen. Oh ja. Ik zie trouwens niet waarom dat een paard geplunderd was. Oh jawel, inderdaad, ja. Dat ontdek je niet meer. Ah ja. Ja, klopt. Ik weet niet of ik het gezien had hoor, op dat moment. Nou trouwens wel, want ik had die vork denk ik al gezien. Ja, maar nu weet ik wel dat jij dit doet om B5 te spelen. Dus nu gaan we even kijken of wij dat kunnen stoppen op een of andere manier. Die tijd doe ik wel even nog mee. Ja, ik kan wel gewoon dit doen. Zo. Gaan we het een beetje inspelen op jouw tactiek, hoor. Dat is natuurlijk wel een beetje... Ja, ik vind dit soort stellingen kan ik nooit echt spelen. Ik ben meestal een agressieve speler die altijd de stelling opengooit. Dit soort stellingen is wel mijn zwakke kant. Waarom gooi je dan Brown speel nu dan niet agressief? Ja, dat kan niet echt in deze stelling. Okay. Als ik bijvoorbeeld jouw pion pak, ja, dan open ik alle lijnen voor jou. Dat is heel goed voor jou. En mijn koning staat daar maar alleen. Je moet wel Ja, want waarschijnlijk tegen mensen van jouw niveau is dat lastig, maar waarschijnlijk tegen mij kan je toch heel veel maken. Ik nog kan het proberen, maken. Ja. Als er echt niks in de stelling. Ja, dan moet je gewoon all or nothing. Oké, valt mijn loper aan. Daar heb ik niet zoveel zin in eigenlijk. Dan gaan we niet naar G5 natuurlijk. Nou, dan is eigenlijk gewoon maar twee opties. Of we vallen iets van jou aan. Even kijken. Dit was het plan die ik bedoelde aan het begin van de partij. Dat je paard naar de rand gaat met paard H4. Oh nu ja. Jij niet terug naar H2. Ah ja. Oh ja, precies. Oh ja, nu zie ik. Ik was nog aan het denken, maar dan lijkt het slimmer dat ik het gelijk weet. Maar nu snap ik wat je bedoelt, inderdaad. Ja, nu kan. Oh, dan kan hij weer terug. En dat is ook niet lekkere manier om hem te pakken. Ah, dat pionnetje heb ik deel op pion. Oké, nou. Ik ga gewoon even, ik laat het zitten. Hoppa, ik ga gewoon even via de andere kant. Dat is een blunder. Ja, dat dacht ik al. Wat had ik moeten doen? Ja, je kon je loper eentje terug doen naar G3. En dan als ik pak, dan is gepakt. Het niet heel erg. Dan pak je jouw H-pion terug. Nou ja, dat maakt niet echt heel veel uit, die dubbelpion. Want dan kan je ook ooit F4 spelen. Jouw paard op E5 is zo sterk, dat die je dubbelpion niet echt... Oké. Nou, hier beginnen we. Hey. Oh, daarom was de blunder. Kijk. Nu begrijp ik waarom het de blunder was. Grappig, want ik wist wel dat je dit kon doen. Maar in mijn hoofd dacht ik van, dan ga ik toch gewoon met mijn paard naar C5. Maar ik heb helemaal gemist dat je dan natuurlijk ook mijn queen aanvalt. Dus dat is soort van hoe ik dan net niet goed kijk. Dan kunnen we eigenlijk alleen maar dit doen. Oké. 4 minuutjes nog. Ja. Nu sta ik een stuk voor. Nu is afruilen heel goed voor mij. We hebben wel een mooie pion chain hier. Of ik weet niet of je dat een chain noemt. Oh. Waar zijn we nu zo aan het ruilen? Omdat je natuurlijk twee dingen voor staat. Maar wat nou? Maar dan bewak je wel die pion. Ja, het is ook... Oh, jawel.
Ja, die had ik ook gemist. Ja, ik zie opeens die pion. Ik denk van... Maar ja, ik pak je wel mijn apion, maar dan heb ik wel weer een... Dan pak je mij loper. Ja. Even kijken, oké. Okay. Dus we moeten nu even die apion in veiligheid brengen. Of mijn queen terughalen. We staan één achter. Doen we zo, denk ik. Even kijken. Twijfel het tussen D7 of A7. Ja, dit is een hele lastige stelling voor jou, want je staat al een stuk achter en je hebt twee torens. Dan wil je meestal wel je open lijnen hebben. Ja, je had er geen. Nu heb ik eentje geopend, maar... Even kijken. We willen niet treden, we beschermen denk ik gewoon nog steeds dit. Al die pionnen staan ook een soort van vast, dus je kan eigenlijk heel weinig. Ik kan deze niet pakken, die staat mooi gedekt van jouw queen. Nou, ga ik gewoon even heel... Het zal wel heel slecht zijn, maar gewoon even heel rustig. Pionnetje eruit. Oh nee. Ja. Oké. Okay. Ah, ik had de C1 moeten spelen. Hier gaat het langzaam mis. Ja. Maar nu kan ik wel... Dit doen. Oké, okay. Concentratie. Ja, ik zit echt te zoeken, want... Iets van mijn gevoel wint hier, maar... Ja, je wil die mooie move gooien, ja. Ja, ik denk dat dit simpel is. Oké, is het simpels? Waarom is dit niet simpel? Oh, wacht wel. Oh, wat? Nou, maar... Volgens mij mis je iets. Want als ik nu dit doe... Ja, je mist wel... Oh, nee, maar je kan... Nee, je kan gewoon die toren streden. Laat maar. Oh, nee, ik miste wat. Oh, nee, wat? Nee. Ja, oh, ja. Precies, oké. Okay. Oké, okay, nou, dan nu. Dan gaan we hopen. We gaan rennen. Ik moet wel oppassen dat ik niet opeens die koning... Oké, valt nu die aan. Ah ja, ik probeer nog een trucje, maar... Ah, ik had hem door dus. Ik had hem niet door, maar... Ik dacht van... Als je A7 had... dat die pion op D4 gepakt met schaak en had ik je toren gepakt. Ah, dat was het idee. Oh ja, slim. Oeh, dan kwam ik even goed weg. Het was wel op het randje hoor, van die pion verplaatsen. Even kijken. Nou, dan gaan we dan toch dit doen. Nu kunnen we niet meer schaak staan. Ja, dat is altijd een dingetje. Nu kan hij niet meer lopen. Oké, 2 minuten. Ja. We moeten eventjes nu sneller gaan moven. Ja, dat... Ja. Ik moet wel, hè? Nou, ik hoef niet. Ja, dit is ook het voordeel van H6. Helemaal aan het begin van de partij. Nu heb je niet de backrank mate, zeg maar, op de laatste rij. Want ik heb nog altijd het veld A7 van mijn koning. Oh ja. Dat is ook een bekend van de H6 speel. Oké, oké. Ik ga die onthouden, die, die H7 dan. Of in ieder geval die pion om dan je loper soort van te verschuilen. Ja. Ja, vooral in de Londen is dat, volgens mij wordt dat veel gespeeld. Omdat je loper naar F4 haalt. Oké. Nu heb ik je toren. Oh, ik heb mat. Oké, nou heel grappig, want nu zie ik het dus nog niet. Dus ik ga heel veel kijken. Kijk, heb je sowieso mat nu, wat ik ook doe? Ja, ik heb gepremoved. Ik weet niet of het kan, maar ik heb het gedaan. Dus... Oh nee. Ja, maar hoe nou premove? Ik heb twee opties. Even kijken. Dan zou ik deze, dichter bij mijn toren. Oh, ja, oké. Oh, ik denk dat ik hem zie al. Ja, maar als ik het nu zo doe... Oh. Huh, waarom was hij nou zo snel? Oh ja, ik kan het natuurlijk niet pakken. Ah!
Goed gespeeld, ja. Goed gespeeld. Zullen we nog een kort potje blitz doen, waarin we gewoon snel spelen? Dan mute ik even mezelf. Dan praat ik gewoon even tegen de kijkers. En gaan we kijken hoe... Dat gaat nu veel makkelijker nog voor jou, want blitz voor mij nog moeilijker. Oké, boys. Tussen ons. Ik heb weer even geknipt, omdat niet omdat ik verloren had, hoor. Maar omdat ik... Kijk, dit vind ik altijd al heel vervelend. Het begint, en dat weet hij denk ik gewoon. Ik denk dat hij dat ook gewoon weet. Want, pak. Soms doe ik gewoon dit en dan heb ik gewoon heel veel scheid aan. Dan denk ik gewoon, oké, weet je, boeien. Weet je wat, ik ga het gewoon doen. Oké. Doe gewoon 20-2. Dat had hij niet verwacht. Ik weet zeker dat hij het niet had van. Hij dacht, oh, hij gaat pakken of hij gaat jij. Dit, kijk, hij denkt. Hij denkt. Dit had hij... Weet je wat, we gaan gewoon nadoen. Oh, maar kijk, als we hem nadoen, kan hij wel mijn paard pakken en ik zijn paard niet. Dit was wel goed, want nu staat die pion. Bam, oh. Kijk. Paardje staat gepind. Zo. Dan staat hij straks niet meer gepind als we mijn paardje weghalen. We moeten wel opletten, want het is tijd. Hè? Het is vijf minuten. Dus we moeten wel op... Wacht, hij pakt hem. Als ik pak, pakt hij mijn paard, valt hij mijn queen aan. Niet ideaal. Als ik pak mijn pion... Ik denk oprecht dat het nu beter is om mijn pion te pakken. Nee, het is niet beter. Is die beter met pion pakken we nu? Oh nee, laat maar, hij valt natuurlijk niet aan. Oké. Ik wil eigenlijk dat paardje van hem heel gauw weg hebben. Dus dan gaan we even kijken of we dat kunnen bewerkstelligen door middel van loper hier zo. Dan pakt hij denk ik mijn loper, dan pak ik hem terug. Oh nee, huh? Ik had beter dit kunnen doen om zijn paard weg te kicken. Ik heb geen idee waarom ik mijn loper deed. Ik had veel beter dit kunnen doen. Echt veel beter. Oké, schaak. Dat zie ik. Vervelend. Toen moeten we nu de pawn structure aan de linkerkant helemaal verpesten. En nu ziet het er al heel lelijk uit. Ik kan het niet stoppen. Ik kan hier niks neerzetten. Dus dan moet ik dit doen. Oh my god, waarom doe ik dit? Ik dacht te snel nou weer. Oh nee toch. Oh, dan staat deze ook gepind. Oh, dit gaat helemaal mis. Wat een drama. Zo dekken we de paardje nog eventjes. Wat een drama. Hebben jullie ooit mooiere pionnen dan dit gezien? Zo zie je, maar net was het een rustig potje. Hij legt uit wat hij wil doen. Maar je merkt als hij gewoon even rustig in zijn focus zit. Zeker als ik minder lang nadenk. Want dat doe ik ook. Want ja, het is natuurlijk blitz. Dat het extra lastig is. Hij valt deze aan. Hebben wij daar zin in, jongens? Even nadenken met z'n allen. We staan plus 4 achter. Willen wij nu dat doen? Nee, willen we eigenlijk niet doen. Dus vandaar. Maar ja, waar moet je heen, denk je dan? Deze kunnen allemaal niet. Kan niet. Kan hier. Nou, word je gepest. Dan word je echt gepest. Dan word je gewoon weggestuurd. Maar dat... Ja, of hier, ja. Ja. Ik denk bijna dat ik het wel moet doen. Oh, wauw. Als hij deze pakt, zet ik schaak. Maar dat kan ik wel zo doen, hè. Even om deze te beschermen. Ik weet niet of het heel goed is, hoor. Maar ik... Ah, 2,5 minuten. We gaan... Als je paard verplaatst, sta ik schaak. Dat is dus een beetje het probleem. En deze kan ik ook niet beschermen. Waarschijnlijk zit Gash nu echt heel erg te zoeken naar een manier om... Hier kan ik niet heen. Hier kan ik dit, hier kan ik niet heen. Hier kan ik niet heen, hier kan ik niet heen. Waar kan ik überhaupt heen? Huh? Ik kan ergens heen. Oh, ik kan alleen dit doen. En dan schaakmat. Wauw. Nou, dat is snel pot. Oh nee, dan kan ik hem hier nog zetten. Maar nu ben ik wel mijn loper kwijt. Nu moet ik hem hier zetten, want hij gaat nu pakken. Met zijn toren neem ik aan. Dit is de enige manier, toch? Ja, ik kon hem hier niet zetten, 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 ik kon... Ja, dus dan moeten we nu hierheen.
Maar dan is dit schaakmat volgens mij. Ja. Nee, dan kunnen we hier nog vluchten. En dan kunnen we het trouwens pakken. Dus dat is helemaal geen schaakmat. Maar dit ziet er wel eng uit. We staan nu alweer plus 7 achter. We hebben 2 minuten. We staan een minuutje tijd achter. Weet je, zo gaat het soms gewoon. Deze pion is ook moeilijk irritant. Anders had ik hier een lekker vorkje te pakken. Nou ja, niet helemaal. Die queen die dekt het. Dus eigenlijk had hij gewoon zijn paard weg kunnen halen. Maar je snapt het principe. Zo. Maakt het nog uit wat je nu doet, denk je dan? Kan ook nergens heen met mijn king. Dit heeft ook heel weinig zin. Wat we kunnen doen is een beetje de... Oh, dan pakt hij gewoon mijn paard natuurlijk. Oh, nee, want die pikt de toren. Oh. Huh? GG. Was het sowieso schaakmat? Ja, hè? Ja, het was... je kon het niet stoppen. Ik had 3 verschillende schaakmat. Ja, ik zat wel heel erg te kijken. Ik dacht van dit is... Nu zie je gewoon als jij gefocust bent. Als ik minder tijd krijg, dan is het echt onmogelijk. Echt gewoon onmogelijk. Ja, volgens mij speelde ik ook wel een perfect game. Ja? Accuracy is waarschijnlijk hoog in deze game. Oh, ga, weet je wat? Kan je dat kijken? Want ik wil mijn accuracy nog houden voor een volgend potje dat ik wil spelen. Ja, of kan je niet analyseren? Je hebt het ook niet. Hè? Wat dan? 98,5% accuracy had ik. 98, nou dat is heel mooi voor straks ook voor in de thumbnail. Hey, heel erg bedankt en heel veel succes natuurlijk bij het kampioenschap. Ik hoop dat je hem gaat pakken. Kunnen we dat ergens kijken of is dat niet, kan je dat online niet zien? Ja, topborden zijn liveborden, dus je kan gewoon vanuit thuis kan je ze volgen. Oké. Dan moet je maar zo even... Ik kan wel, als je wil, kan ik een link sturen. Moet je even doen, misschien kijken we even een potje mee, dat is wel vet. In ieder geval super bedankt jongens, ik hoop dat je genoten video maar even kijken. Ik zie je de volgende video en tot dan mensen.